Ik sta op de rivierdijk langs de Ooypolder. Geweldig vogelgebied. Maar wat ook zo mooi is, deze hele dijk is echt een bloemdijk. En kijk eens, onderaan het water, het staat daar vol met bloemen en planten die massa's insecten aantrekken. Maar waar ik hier speciaal voor sta, is voor de zwarte sterrens die hier broeden. Er zijn hier plankjes neergelegd tussen de waterplanten en daar broeden die zwarte sterrens op. Want helemaal aan het begin vroeg ik me al af waar die zwarte ster vandaan kwam die ik zag vliegen. Nou, hier vandaan dus. Van deze plas waar ze broeden. En ik zag al een wat groter kuiken. Zit nog net niet in de veren, maar is al lekker wit en groot. Maar ik zag zomaar ook nog twee kleine dotjes van kuikens op die plankjes zitten. Ja, of een beetje liggen. Zwarte sterns broeden in waterplanten. In zoet water, dus of in veengebieden of in zo'n stille hoek langs een rivier. Als ze eenmaal op trek gaan naar het zuiden, dan kun je ze ook op het zoute water zien. Maar in het voorjaar en in de zomer zie je ze dus vooral boven zoet water. Zwarte sterns die, zoals hun naam al doet vermoeden, toch wel een beetje zwart zijn.